De dag op dit stuit 1,2 miljoen Nederlanders maar een burgernet, waarvan 50.000 Friezen. De meeste mensen weten net wat het is. 4 weken lang binnen deze spotjes te zien op televisie. Burgernet wordt heel tijd vaker tapast. Eerst zagen we dat Burgernet vooral werd opgestart naar aanleiding van een vermissing. En nu zien we echt een hele duidelijke kentering. En wordt Burgernet ook bij heterdaad misdrijven ingezet. Bijvoorbeeld bij een overval, een heterdaad betrapte inbreker. Naast de meldkamer kunnen ook agenten en gemeentes een burgernetactie opzetten. Net alleen nog misdrijven die het op dat stuitplak vinden, maar ook voor informatie achteraf of bij een inbraak. En van wargers wordt het makkelijker maken om zaken te melden via mail, streekrecht onder buurt of wijkagent. En dan zien we dus dat in de reacties bijna altijd staat: ik weet niet zeker of jullie hier wat aan hebben. Ja. En wij vinden het juist heel belangrijk dat we ook die informatie krijgen. Dus aarzel niet en geef ons de informatie door. Intussen is de oerhiedwaandom van alle alertsystemen, als Amber, NL en Burenalert, in te maken. Je hoeft je dan maar 1 keer aan te melden en aan te gaan dat je bijdrage willen om bij reanimatie of opsporing.